Dat wie ik gewoon uit het niet wou en plotseling een hersenbloeding kreeg ze. En ik had toen direct ja, wie is ook een soort ja, directe reactie van mij om het vers te lezen. Ik heb eerst al je dagboeken hier het vers lijn. En later had ik het briefjes schreeuwen en zo. En toen, nou 2 jaar later, nooit het verstaan weer, toen dacht ik van ja, ik moet weer naar je bundelwerkje en je koek eigenlijk het omheen. Dit moest weer zo groot. Ik denk dat ik het nou echt, alles wat ik schreeuwen, ga ik het nou omzetten tot een dichtbundel. En daar heb ik het nog lang over dienen. En uiteindelijk is het dus vorig jaar uitgekomen. Een aanhalige kat op straat. Koffie met een stroopwafel. Een haring halen bij de viskar. Het is een voorstelling van ja, muziek, poëzie en theater bij elkaar. Een interdisciplinaire voorstelling, zoals we het nu meer kennen. We hebben 2 muzici van Noorderwind Muziekproducties. Dat is Johannes Terpstra, die speelt op slagwerk, marimbike. En Sietske Trinks, die speelt op saxofoons. Ergens in taal is er nog. In woorden die duurloos en momentenbreed ronddobberen als rozige maanvissen. Verbijsterd, ja, dat het zoveel. Het is heel apart. Dat je zo lang het bij die hoort, dat ik gewoon achter die computer, die camera zit bij die haast en dan stuurt het naar die uitjouwerij en dan komt het uit. En dan wordt het nomineerd voor die Buddingprijs en later dus voor de Herman de Koningprijs werd hij genomineerd. En toen de Poëzie Debuutprijs in België, daar is hij ook genomineerd. Dus dat het zoveel loskomt, dat ik van tevoren nooit betoogd. Nee, dus dat vind ik een hele mooie erkenning voor het werk. Ja.